Niet eerlijk. Dat is het eerste wat me te binnen schiet bij landmijnen. Als je dan toch per se oorlog wilt voeren, doe dat dan in ieder geval op een zichtbare manier, recht tegenover elkaar. Een naïeve eerste gedachte. Ik weet het, veel te romantisch. Al millennia lang wordt er gebruik gemaakt van vergelijkbare nare wapens. En bovendien, oorlog is niet eerlijk. Hoeveel regels je er ook aan ophangt. Hoeveel conventies er ook worden georganiseerd waarop wordt bepaald wat eerlijk oorlog voeren dan precies is. Landmijnen zijn verraderlijke wapens. Gemaakt om voertuigen op te blazen, soldaten te doden of een zodanig te verwonden dat ze kermend van de pijn op het slagveld om hun kameraden roepen. Die moeten hen dan komen redden en kunnen zelf onder vuur genomen worden. Toen de Duitsers steeds verder in de verdrukking kwamen, gingen ze zelfs over op het gebruik van hout en glas in hun mijnen. Dat was goedkoop en ontzettend lastig op te sporen. De oorlog stopte, maar die mijnen lagen er nog steeds. En mijnruimen is zelfs in vredestijd een tergend langzame en levensgevaarlijke klus. Na de oorlog kregen NSB'ers, krijgsgevangenen en SS'ers soms de keuze om mijnen te ruimen in plaats van een andere straf. En vrijwilligers kregen soms wel 56 gulden per week, wat nogal een smak geld was destijds. Moet je nagaan hoe ellendig mijnenruimen is tijdens de strijd, als je ook nog eens onder vuur wordt genomen. En laat dat nu in Overloon precies het geval zijn geweest. Met grote haast werden hier duizenden mijnen in de grond gelegd. Zo snel en chaotisch dat de Duitsers zelf het overzicht kwijtraakten. Dit is misschien wel de vreemdste tank van het hele museum. De Sherman Crab. Een vlegeltank. Met een cilinder aan de voorkant met daaraan zware kettingen en daaronder stalen ballen bevestigd. Als die ballen vervolgens op de grond sloegen wanneer die cilinder aan het roteren was, dan brachten ze eventuele mijnen tot ontploffing. Het zicht vanuit die tank was alleen jammer genoeg nihil door die cilinder en daardoor was begeleiding via de radio nodig. Daarnaast joeg de tank met een angstaanjagende snelheid van 2 km per uur over het slagveld. En jullie dachten dat hij no-slow was. Deze specifieke tank werd gebruikt tijdens de slag bij Overloon en uiteindelijk uitgeschakeld bij Broekhuizen in Noord-Limburg. Hij staat alweer sinds vele jaren in het museum, compleet met oorlogsschade uit oktober en november 1944. Die snelheid van de Crab was dus crap. En de geallieerden bleven zoeken naar experimentele alternatieven, die vaak net zo apart waren. Aldus getuige dit prachtexemplaar. De Conger. Maar hoe werkt dit ding precies? Op de Conger stond een houten kist met daarin een geweven canvasslang van ongeveer 300 meter. De Conger werd naar de rand van het slagveld gereden door een aangepaste Churchill tank, want het ding heeft zelf geen motor. En vervolgens werd die slang door middel van een aandrijfraket over het slagveld geschoten. De slang die lag er dan en werd vanaf de andere kant, want die zat nog vast aan de Conger, vol gepompt onder hoge druk met zeer instabiele en enorm explosieve nitroglycerine en dan op ontploffing gebracht. Voilà, een pad. Nou, klinkt fantastisch toch? Jullie voelen hem al, hè? Ja, dat viel heel erg tegen. Als in, ja, het was misschien wel effectief als het werkte. Maar helaas, 300 meter, daar wil nog wel eens wat begroeiing staan en de slang moest echt op de grond liggen. Daarnaast moest de Conger iedere keer weer volgetankt worden als hij gebruikt was. Maar vooral, en ik zei het net al, nitroglycerine is enorm instabiel en explosief. Bij het minste of geringste kon de hele zooi ontploffen. En dat zou later nog wel blijken. In Overloon zouden 2 Congers ingezet worden. Maar toen de infanterie al uitgewaaid was, werden ze teruggehaald. Uit angst voor slachtoffers aan eigen zijde. Daarna zijn ze hier niet meer ingezet. Maar eentje is er om onduidelijke redenen wel achtergebleven. Misschien had de ramp van een paar dagen later daar iets mee te maken. Op 20 oktober 1944 ging het helemaal mis in het Zeeuwse dorp IJsendijken. Een Conger ontplofte, samen met een ongelooflijk grote hoeveelheid nitroglycerine. Er vielen 47 doden, 37 mannen raakten gewond en allerlei voertuigen, panzervoertuigen, raakten beschadigd. Omliggende gebouwen in puin.
Een van de aanwezige eenheden raakte meer dan de helft van haar mannen kwijt. Het was de grootste ongewilde explosie tijdens de geallieerde opmars in Noordwest-Europa. Nou, je zult begrijpen dat de Conker daarna niet meer gebruikt werd. Dan ging men liever over naar de, misschien slome, maar wel veel betrouwbaardere Crab. Jarenlang hebben we eigenlijk ook geen idee gehad wat dit precies voor een ding was. Er stond zelfs ooit een bordje met vlammenwerper bij. Zo zie je maar, ook wij leren nog dingen. Tussen 2006 en 2008 werd dit unieke object volledig gerestaureerd. Tot ver na de Tweede Wereldoorlog vielen er nog slachtoffers. Toverradelijke mijnen die geduldig ondergronds wachten op een verkeerd geplaatste voetstap. Ongelukkige graafwerkzaamheden. Of een ploegende boer met ontzettend veel pech. En nog steeds vallen er slachtoffers. Door mijnen uit de Tweede Wereldoorlog, maar ook door mijnen die sindsdien zijn gelegd.